We zijn hier in de Zeehondencrash Pieterburen. En het is een hele speciale dag omdat onze ouders, onze grootouders, die zijn dus 60 jaar getrouwd. Als cadeau van alle kinderen, kleinkinderen, van iedereen eigenlijk, van de samen, wouden wij jullie een adoptiezeehond aanbieden. Alsjeblieft. Ja, alsjeblieft. Wat is dat bijzonder? Ja, dank u. Hartstikke bedankt, jongen. Ja, zeehonden adopteerd. We hebben zeehonden adopteerd. Ik heb wel een Fries, hè? Ja. Maar we zien 2 zeehondjes in het Lauwersmeer altijd, hè? Op de haven bij de Lauwers, zou ik maar zeggen. Daar gaan we alle dagen even heen. Nou, die komen dan prompt boven water als wij eraan komen. Kijk, als ze denken, dan ga je hun, ik wist wel. Ja, dan gaan ze gewoon jaloer onder water en dan denk ik, kijk maar, ze doe ik koe. Ik kan wel zwemmen, ik moet het voor de hand van de boven, wist wel. Maar dat is dus leven eigenlijk, hè? Zwemmen en fietsen en gezellig. Dus je bent gek van zeehonden? Ja, ik ben gek op zeehonden. Nou, heb je er zelf in. Nou, ja. Ja, maar dat is mooi, hè? Ja. Welke is het nou? Mag hier. Welke van de 2? Ja, Die ook lekker onder water doen. die kleine, die linkse, ja, zijn alle 2 even groot. Dan weet ik het ook niet meer. Hè? Dus, Ik heb wel even vrede misschien. ja, nou weet ik het niet meer. Ja, het is net een tweeling, hè? Ja, inderdaad. Oh, daar is aan mevrouw. Oh. Sorry, welke was nog weer die mag hier? Even kijken hoor. Is zo hongerig kijkt natuurlijk. Die. Die eerste? Ja. Ik zie het verschil niet, het is net een tweeling. Nou, één heeft hier 1 wit streepje en de andere heeft nog een extra streepje op het hoofd, in het midden. Oh. Die in het midden is die? Ja. Oh, deze? Ja, de rechter. De rechter. Deze rechter Oh, ja. is Margie. Ja. Oh, Hey, dat wegwezen. zie ik er nooit van net, hè? Ben je wat grutsk op na je onwinst in de familie? Ja, zeker, Nou, joh. dat is wat voor hem, ja. Ik hier nooit dat we zo'n soort er ook nog bij kregen. Hè?